jongens! Hey, daar! Oh, toe, er mag er een bij. Hey, je bent de vrouwen van Woordsheim. Ja, toch? Zijn je scootieskippers? Ik ben het boegbeeld. Wat? Jij bent de boegbeeld van Woordsheim? Ja, dat beloont een beetje te lang. Wat valt er? Vergeet vet! Nou, ze rent samen vanuit. Kom er maar één bij, Pop. Kom maar één bij. Ja, we zijn wel lekker graag. Maar nou even een vraag. Ga je nou de hele dag op het volskip best? Ja. Heerlijk. Ja? Van nou, nee. Nee? Zit je hem er echt 14 dagen op? Bijna wel, maar heel lang een boord dicht. En je sliepen je in de rek? Ja. En maar waar ben je toe te jaren van het skip? Maar we samen. Nee, maar ik bedoel, mijn wokken zielen heel stoer, steeds maar de lakens. De lakens nemen de bommen vol. Heeltje van de Wouden. Een heeltje van de wouden, en heel stoer de boord mij. Dat is Jan van de Mond. Jan van der Man. En die ziel je op Woordsheim? Ja. Nou, wat leuk, dan had je er echt scootjevrouwen. Ja! Dit is op het volskip gewoon 14 dagen mei matten, hè? Absoluut. En maar je hem de niks zwaar voor de catering? Die wordt braaf, dat is ideaal. Met de kennis. Nou, dan ga je met goed voor elkaar. Oh, ik maak even een hikje, sorry. Zo heerlijk. Hikje? Ja, hikje. Wat? Ja? En dat weer aan? Ja, nou ja, ik ga een beetje vol in Rivella houden. En met een drachtje dan? Nou ja, ik maak nog rieden. Ik maak mijn dracht. Ja, Hij draagt niet wat leuk is. Ja, zeker. Het is feestje bij de familie volgens mij. Maar Maaike, maar je moet nog even je namen nog even een keer zeggen. Zij is Even Neeltje van net. Nee, Klaasje Plantinga en Neeltje van net. Die jongeren die Jura Vering. Jura Vering. Maar wat leuk om lijkt om. Ja, ik vind het leuk om je te ontmoeten. Maar hier Wij zitten proosten nog even niet Ja, aan. we proosten en we We nemen doen nog even een Gary Vella, maar nog een drankje. Ja, en ik heb mijn drankje nog wat aan. Doei! Doei!